Goedenavond allemaal, van harte welkom bij de uitzending van het Alzheimer Café Venray van november. Het thema van vanavond is welke vormen van dementie zijn er en wat is het verschil. Mijn naam is Nicole, naast mij staat Catherine. En wel leuk voor jullie om te weten, en ik benoem het nog een keer, naast onze gastspreker zijn er bij ons allerlei mensen in het café aanwezig die na deze uitzending onderling nog met elkaar kunnen praten, maar ook vragen kunnen stellen aan de gastspreker. Wij hebben hier vanavond heel veel nieuwe gezichten, vinden we heel fijn, maar we nodigen ook u thuis uit om bij ons te komen in het café en een keer te ervaren hoe het is. Nogmaals, het thema van vanavond is welke vormen van dementie zijn er en wat zijn de verschillen. En wie kan ons dat beter uitleggen dan Jorg Fransen, klinisch geriater. Hij komt er nou wel niet uit, Jorg. Dat zijn problemen. Kijk. Van harte welkom. Ja, dankjewel. Wil je je eerst even voorstellen? Ja, ik ben Jorg Fransen. Ik ben nu bijna 3 jaar werkzaam als klinisch geriater in het Vicurie. Venlo en ook 1 keer in de 2 weken hier in Venray op de poli. En ja, goed, wij doen van alles op onze poli, maar ook werken we veel met dementie. En daarom ben ik denk ik vanavond ook gevraagd om wat meer te vertellen daarover. En afhankelijk van de vragen die er komen, probeer ik zo goed mogelijk antwoord te geven en kijken hoe ver we komen. Wat is een klinisch geriater? Ja, klinisch betekent we werken in de kliniek eigenlijk. Hè. Dat kan zijn in een ziekenhuis, een algemeen ziekenhuis zoals het Vicurie of eventueel een psychiatrisch ziekenhuis zoals het Vincent van Gogh dat is. Daar werken ook tegenwoordig klinisch geriaters. Een geriater is eigenlijk een vertaling uit het Engels en dat komt weer van het oud-Grieks. Gerias betekent ouderdom en iatrix is alles wat met dokter te maken heeft. En geriatrics is dan de Engelse vertaling, is dan de geriatrie in het Engels. En dat betekent eigenlijk de dokter van de ouderdom, zo vrij vertaald. Okay. Dus een klinisch geriater is een dokter van de ouderdom die in het ziekenhuis of in een psychiatrisch ziekenhuis werkt. Dat is dus het is niet alleen voor mensen met dementie, maar ook gewoon de ouderdom. En alle problemen die erbij kunnen spelen, hè, kwetsbaarheid, slecht lopen, incontinentie, vallen. Hè, dat zijn allemaal dingen en alle problemen, multiproblematiek bij elkaar. Dat is allemaal een onderdeel van ons vak en dat proberen we te integreren. En daar is ons vak eigenlijk door ontstaan. Ja. Okay. En een stukje dementie hoort er ook bij. Ja. Of cognitieve problemen breder genomen. Hè. Ja, want vanavond gaan we het hebben over wat is dementie. Ja. Kun jij daar iets... Ja, dementie. Dementie is niet één ziekte wat men soms wel eens denkt. Hè. Ik hoor, wat is het verschil nou tussen dementie en Alzheimer? Nou, dementie is het syndroom, de paraplu. Daar hangen allemaal ziektes onder die dat syndroom veroorzaken. En het syndroom is eigenlijk dat men door een afname van hersenfuncties afhankelijk wordt van anderen. Dat is eigenlijk heel globaal gezegd wat een dementie is. En dat kan dus veroorzaakt worden door meerdere ziektes en de bekendste is natuurlijk de ziekte van Alzheimer, wat leidt tot eventueel Alzheimer-dementie. Vandaar ook de naam Alzheimer Café, Alzheimer Stichting enzovoort. Ja. Ik hoorde jou zeggen afname van hersenfuncties, dat is het belangrijkste? Ja, zo kunnen we dat zeggen, ja. De complexe hersenfuncties, de cognitieve functies, dus het onthouden, het spreken, het handelen, het ruimtelijk inzicht, het gedrag, taal. En welke vormen van dementie zijn er zoal? Nou, er zijn er een heel aantal. Er zijn er een aantal hoofdgroepen. En ik heb ter illustratie daar een paar plaatjes van meegenomen. Misschien is dat wel belangrijk, misschien is dat wel prettig dat jullie kunnen zien welke vormen zijn er dan. Nou, kan iedereen een beetje zien? Nou, eigenlijk de grootste groep, wat ik net al zei, is Alzheimer. Dus de Alzheimer-dementie. 60% is Alzheimer alleen en nog een stukje van zeg maar 20% is een overlap met voornamelijk andere kenmerken zoals heel vaak vasculaire kenmerken. Vasculair betekent vaatproblemen. Daar kom ik zo nog even op terug. De andere groep is vasculaire dementie alleen. Dan komt er een stukje Parkinson, Lewy body. Daar hebben jullie misschien wel eens van gehoord. En dan is er een kleine groep, 2% overige. Creutzfeldt-Jakob bijvoorbeeld, frontotemporale dementie en een aantal hele zeldzame andere oorzaken. Okay. Dat zijn de grote groepen als totaal. Nu moet ik doorgaan, wat vinden jullie fijn? Ja, doe maar even, want wat gebeurt er in de hersenen?
Ja, kijk, wat er gebeurt in de hersenen bij Alzheimer is uiteindelijk de hersenen krimpen flink. Ik heb hier 2 plaatjes. De linkerplaatje is eigenlijk van een doorsnede van normale hersenen. En het rechterplaatje is, je kunt het zien, hersenen bij de ziekte van Alzheimer. De hersenen zijn veel kleiner geworden zoals je ziet. Maar ook op bepaalde plekken, ik zal het even aanwijzen, hier zo, waar normaal de hippocampus zich bevindt. Het orgaan wat men zegt het korte termijn geheugen zal daar voornamelijk zitten. Dat is nou flinke krompen, daar is een ruimte, een holte ontstaan. En dat komt omdat er giftige eiwitten zich in de hersenen vormen die de hersenen afbreken. En dat heeft Alois Alzheimer al 100 jaar geleden, in 1906, als eerste beschreven. Daarom heet het ook de ziekte van Alzheimer. En hoe die giftige eiwitten nou precies daar ontstaan, dat blijft altijd nog een beetje onbekend. Maar we denken dat een cascade van allemaal dingen die in het leven voorkomen, dat veroorzaakt dat mensen die giftige eiwitten krijgen. En mensen met die genetische gevoeligheid hebben een veel hogere kans. Daarom komen bij bepaalde families veel meer voor dan bij andere mensen. Jorg, is dat krimpen van die hersenen, is dat specifiek voor dementie? Of is het zo dat naarmate je ouder wordt, je hersenen altijd een beetje krimpen? Ja. Ik denk dat hersenen altijd wel een beetje krimpen. Alleen, kijk, dementie wordt nooit, ja, dat is ook wel goed om even te noemen. Dementie wordt nooit gediagnosticeerd alleen op basis van een plaatje. Op basis van een scan of hoe groot de hersenen zijn. Is altijd hoe gaat het met die persoon. En dat is natuurlijk het verschil. Kijk, iedereen die wat ouder wordt, heeft wat te maken met wat krimp van de hersenen. Omdat hersenen door het leven toch al beschadigd raken door van alles wat ons gebeurt. Ziek zijn, gifstoffen die langskomen, zoals rook of alcohol bijvoorbeeld. De rest van het lichaam heb je celdeling, hersencellen delen amper nog na die 23e levensjaar. Ja, dus het gaat echt ook bij dementie om het beeld wat mensen laten zien in totaal. Precies, wat je kan zien, zeg maar, aan de buitenkant ook. Het gedrag en... Ja, het is een klinische diagnose. Hè? Dus het is een diagnose die je maakt op basis van wat je ziet en wat mensen je eigenlijk voornamelijk vertellen. En het kan ondersteund worden met een geheugentestje, maar dat is niet leidend. En het kan ondersteund worden, maar dat hoeft niet altijd, met bijvoorbeeld een hersenscan waar je deze plaatjes dan op een scanafbeelding ziet. Heb je nog zo'n mooi plaatje? Ja, zeker. Ja, nou ja, mooi, maar in ieder geval duidelijk. Ja, ik heb het natuurlijk heel bazaal gehouden. Dit is wel een plaatje van de scan, is misschien iets minder goed te zien door het licht. Maar hier zie je bijvoorbeeld vasculaire afwijkingen. Wat is een vasculaire dementie? Dat komt wat minder vaak voor. Dat is eigenlijk hersenen die ontzettend flink beschadigd zijn. Je kunt het zien door vaatproblemen. Een groot herseninfarct kan. En daarna heel veel geheugenproblemen en andere problemen. En door wat we ook vaak zien is een kleine, langzame opeenstapeling van, u kunt het zien als vaatverkalking in de snelwegen van de hersenen. Dus wat midden in de hersenen zit en wordt dan wat grijs is, wordt dan wit. Zo zien we dat op de scan. U kunt het vergelijken met als u op de A73 rijdt en er is overal file, dan moet u als automobilist misschien wel van de A73 af door de dorpjes heen. Het duurt allemaal veel langer en ondertussen raakt die verdwaald. En dat die auto's dan de informatie raakt verdwaald. Mensen zijn wat langer bezig met een zin te formuleren, met na te denken. Alles gaat langzamer bij vasculaire dementie. En soms is watgene we willen vertellen of de gedachte is weg. En dat is een beetje hoe ik het dan me altijd voorstel en hoe ik dan ook probeer uit te leggen in mijn spreekkamer. Ja, heel helder. Ja. En uiteindelijk met vasculaire dementie, als je hersenen flink beschadigd zijn door vaatproblemen, gaat daarna ook je hersenen krimpen. En dan krijg je dat effect als bij Alzheimer, zeg maar, dat het echt... in elkaar zakt, zeg maar, dat er veel ruimte komt op bepaalde plekken. En dat zorgt dan, dat is dan de uiting van vaak de problemen die ontstaan. Oké. Ja goed, de andere vorm is Lewy body, dat is van Parkinson, dat is bijna hetzelfde. Alleen bij Parkinson krijg je eerst de mobiliteit, de beweegproblemen, zoals bij mensen Parkinson dat hebben, en daarna pas de geheugenproblemen. Bij Lewy body gebeurt dat eigenlijk samen, maar we denken dat het eigenlijk dezelfde ziekte is, die iets anders, andere tijd manifesteert, dus optreedt. Maar dat zie je op de scan niet, dus ik heb geen plaatje, want dat voegt niks toe. Je hebt vaak het kan een hele normale scan of een heel normaal beeld zijn, maar mensen vertellen vaak wel een heel duidelijk... een heftig verhaal. Komt wat minder vaak voor, maar ja goed, het komt steeds vaker voor, lees ik de laatste tijd. Zeker in landbouwgebieden waar er veel gifstoffen wordt gebruikt, zou het kunnen zijn dat mensen meer Parkinson krijgen.
Dat is wat nu gedacht wordt, maar dat moet het onderzoek nog helemaal uitwijzen hoe het dan precies zit. Maar dat is wel een link gezien, ja. En dat is al een paar jaar bekend, het was steeds duidelijker, die link. Ja. Wordt ook onderzoek naar gedaan dan? Wordt veel onderzoek gedaan sowieso, denk ik. Hè? Ja, zeker. Ja, dat is natuurlijk, aan dementie wordt natuurlijk veel onderzoek gedaan. We heel weten veel, nog zoveel niet. Ja, het is natuurlijk volksziekte nummer 1 geworden, ongeveer nu. Heel veel mensen worden langzaam ouder en ouder. De gemiddelde levensverwachting kruipt langzaam richting de 90. En we weten in de samenleving dat ongeveer 1 op de 3 mensen boven de 90 een dementie gaat ontwikkelen. Of het al heeft. Dus ja, ik tel uit hoeveel mensen er over een paar jaar in Nederland met dementie wonen. Hè. Het zijn al nu al een paar honderdduizend. Ik denk dat het langzaam richting de miljoen gaat als dat zo doorgaat. Okay. Dus het komt heel veel voor. Ja, dit is toch eentje wat we als laatste kunnen even bespreken. Dat is frontotemporale dementie. Nou ja, chic woord, maar het betekent dat er voornamelijk probleem is in de voorkant en de zijkant van de hersenen. Fronto is voorkant, temporaal zijkant. Dat is een beetje chique woorden, maar dan vertaald. Vaak treft het wat mensen op jongere leeftijd, begin 60. En de uiting is heel anders. Mensen gaan vaak ofwel hebben ze een taalprobleem, komen ze helemaal niet meer uit hun woorden. Of hebben ze een gedragsprobleem. Dat ze heel anders gaan gedragen in één keer. Snel boos worden, geprikkeld of heel veel gaan eten. En ontremd daarin zijn. Dat is vaak kan een verklaring voor frontotemporale dementie zijn. Wat je dan op zo'n plaatje, een hersenscan zou kunnen zien. Dat de voorkant van de hersenen veel meer gekrompen zijn dan de rest van de hersenen. Dat ziet u waar de pijltjes staan, dat is een beetje rood. Je ziet het misschien niet helemaal goed. Maar hier voorin ziet die flinke krimp en achter is het heel normaal. Ja, voor u denkt, ja, waar kijk ik nou precies naar? Maar heel tijd naar de voorkant. Voor degene die vaak, die ik een paar keer op de poli zo'n scan laat zien, begint langzaam ook te zien wat ik bedoel dan. Ja, maar goed, dat is even kort de vormen van dementie. Even globaal doorheen genomen. Dat is ook de laatste plaatje meteen. Ja, prima. Dus meteen even, zo. Goed. Want kun je ook zeggen van wie krijgen er dementie? Ja, dat kun je eigenlijk niet zo goed voorspellen. We weten, natuurlijk mensen met een hele sterke, er zijn een aantal genafwijkingen waar mensen op jonge leeftijd, onder de 50 vaak al beginnen met dementie. De ziekte van Alzheimer dan op jonge leeftijd. Komt gelukkig maar relatief weinig voor. En de mensen die gevoelig zijn voor een dementie, zijn mensen die toch wat ongezonder leven. Dus dat zijn mensen die toch roken, blijven roken, overmatig veel drinken, weinig bewegen, die op jonge leeftijd al gehoorsproblemen krijgen, is een bekende risicofactor. En mensen die een depressie ontwikkelen, vaker in het leven. En mensen die minder werken, die veel binnen zitten, weinig prikkels ervaren, zeker na een bepaalde leeftijd. Dat zijn allemaal risicofactoren waarvan wij weten dat het de kans op een dementie verhoogt. Kun je dat dan ook omdraaien? Dat als je heel gezond leeft, dat je de kans verkleint? Ja, dat kan. Ja. Dat is goed om te weten. Dus dementie, alles is beter, voorkomen is beter dan genezen. En dat geldt zeker ook hierbij. Waar we natuurlijk altijd gedacht hebben, als je meer beweegt, heb je minder kans op een hartinfarct. Dat is natuurlijk harde data. Maar nu blijkt ook als je sportiever bent en een gezondere leefstijl in het algemeen hebt, zullen we maar even noemen. Hè, dat de kans met dementie ook kleiner wordt. En dat kun je dus echt voorkomen. En ja, bij genezen kunnen we het nog niet echt, maar voorkomen dus wel een beetje. Oké. Ja. Kan je het ook remmen dan eigenlijk? Het verloop? Ja, dat is een goede vraag. Dank je. Ja. Met een moeilijk antwoord. Met een moeilijk antwoord. Wanneer kun je het remmen? Ja, ik denk dat je het wel kunt remmen, maar de vraag is op welk moment begin je actief met remmen? Ja. We hebben natuurlijk, er zijn medicatie op de markt die al een jaar of 15 in Nederland, of 20 ondertussen, die we mensen regelmatig voorschrijven. Mensen met de ziekte van Alzheimer-dementie in de beginnende fase. Die geven we een pleister of tabletten. Misschien sommigen die in de zaal dit al hebben of hebben gekregen, of iemand weet die dat heeft. En wat we daarmee doen is eigenlijk een stofje in de hersenen verhogen, waardoor de alertheid wat beter blijft en mensen langer op een bepaald niveau blijven functioneren. En de hoop dat daarmee de dementie een stuk afgeremd wordt. Maar dat is echt medicatie. Ik vergelijk het een beetje met koffie. Ja, je
je concentratie wat minder, je geheugen wordt minder, je krijgt wat koffie en je wordt wat fitter en het gaat wat beter en u bent langer stabieler, kunt u de hele avond door. Maar uiteindelijk gaat die koffie ook een keer uitwerken. Je wordt toch moe en het wordt toch minder en langzaam zakt dat dan toch af en op een gegeven moment wil je toch gaan slapen. Op het moment dat je wat langzamer moe bent en je stopt met de koffie, dan zak je natuurlijk heel snel in. Dus je blijft koffie drinken tot het niet meer gaat. En zo vergaat met die medicijnen eigenlijk ook een beetje. Je blijft dat toch doorgeven tot het eigenlijk niet meer gaat. Het proces onderliggend, je eiwitten, die blijven zich vormen, de hersenen blijven zich afbreken. Dus de ziekte zelf wordt er eigenlijk niet echt door geremd, maar het lijkt alsof het een tijdje wat beter gaat. Nu zijn er nieuwe medicijnen in ontwikkeling. Misschien is dat ook een link naar wat je ook achterliggende vraag misschien wel was. Nee, maar ik ben wel heel benieuwd. Ja. Er zijn in Amerika zijn 2 medicijnen op de markt. In juli van dit jaar is het tweede medicijn op de markt gekomen. Waarvan men ziet dat de eiwitafbraak wat langzamer gaat. Dat mensen misschien een beetje stabiel blijven in hun functioneren. Maar dat ook al veel bijwerkingen met zich meebrengt. En we uiteindelijk niet goed weten van, is de bijwerkingen wegen die op tegen de werking. Ook omdat het medicijn ongeveer €15.000 per persoon per jaar kost. Dus het is ontzettend duur medicijn nog. Weegt dat op tegen alle nadelen. Maar ik denk de kanttekening in acht nemen, als je het medicijn 10 jaar voor het moment van gaat geven in de toekomst, als je al weet dat de ziekte begint, zonder dat mensen überhaupt nog echt symptomen hebben, als je daar begint, dat je dan veel ellende op in de toekomst zou voorkomen of in ieder geval uit zou stellen dat moment. Zeker mensen die gevoelig zijn op een jonge leeftijd een dementie te krijgen, daar heb je een soort van screening, zou in de toekomst fijn zijn. En daar is men ook mee bezig, weet ik, met een bloedtest. Maar goed, dat kan nog een paar jaar duren. Dat je dan misschien die mensen al voortijdig iets kunt geven, waardoor het proces flink uitgesteld wordt. En dan hebben we echt wat bereikt. Oké. Maar dat is toekomstmuziek. Ja, snap ik. Moet veel onderzocht worden. Wat mij nou bij mij opkomt is van, hoe gaat het nou in zijn werk om bij jou terecht te komen überhaupt? Hoe gaat dat? Mensen bemerken dat ze misschien vergeetachtig zijn. Wat is het verschil tussen vergeetachtigheid en dementie? En hoe komen ze bij jou terecht? Ja, dat zijn eigenlijk. Ik zal stap voor stap even. Doe maar. Vergeetachtigheid kan al. Iedereen is van eens vergeetachtig. Zeker op een drukke dag. Dan 10 dingen gebeuren tegelijk. En dan is het altijd, waar heb ik dat gelaten? Waar moest ik ook alweer halen in de supermarkt? Dat kan iedereen overkomen. En dat is op zich ook niet erg. Op het moment dat dat veel vaker voorkomt. En dat het elke dag voorkomt. En bij steeds makkelijkere taken. Dan kan het misschien een signaal zijn dat er meer aan de hand is. En dan kan het zijn dat het begin is van bijvoorbeeld een ontwikkeling dat later een dementie heet. Vergeetachtigheid kan iedereen overkomen. Is het heel erg en word je daardoor beperkt. En zijn er andere hersenfuncties die ook flink te lijden hebben. En dan ben je eigenlijk afhankelijk geworden van bijvoorbeeld je man, je vrouw, je kinderen of iemand anders. Dan noemen we het een dementie. Maar niet iedereen met vergeetachtigheid heeft dementie of krijgt uiteindelijk dementie. Dat hoeft echt niet. Oké. Maar goed, als je je zorgen maakt en je hebt geheugenklachten en je wilt een keer wat beter onderzocht hebben. Kijk, tegenwoordig de huisarts kan ook wel best wel wat doen. Die kan met je in gesprek, die kan een geheugentest afnemen, die kan het op de tijd een keer vervolgen. Maar blijven er twijfels of wordt het langzaam erger of wordt het toch is het toch meer vraag voor verder onderzoek. Dan maakt de huisarts een verwijzing naar ons. Dat mag ook iemand anders doen, maar in principe de huisarts, het eerste aanspreekpunt. En dan gaan wij met jullie in gesprek. Neemt u iemand van familie mee, of iemand die u wil, die wat over u weet. En dan gaan we eerst met u in gesprek, en dan met degene die u mee heeft gebracht. Ondertussen doen we ook wat testjes, een kort geheugentestje. Dan kijken we lichamelijk natuurlijk naar, want het kan ook zijn dat er een lichamelijk probleem is, waardoor u verminderde concentratie hebt. Misschien bent u wel ziek, lichamelijk ziek, dat kan ook geheugenproblemen geven. Dat willen we natuurlijk uitsluiten. Soms maken we een scan, niet altijd. En dan kijken we van hoe erg is het en wat kunnen we doen. Soms hebben we het aanvullende onderzoek nodig. Dan sturen we naar de neuropsycholoog. Dat is iemand die gespecialiseerd is om wat uitgebreider onderzoek te doen naar het geheugen en naar stemming en gedrag. En die wat uitgebreidere testen. Soms is het heel subtiel. Denken we, volgens mij is er wat aan de hand, maar we kunnen het niet heel hard maken. Dan kunnen we zeggen, we kijken over een tijd, van een maand of 6 maanden of een jaar nog een keer hoe het gaat. Of we gaan op dat moment doorpakken met een neuropsychologisch onderzoek. Kijk, wat meer hardere testen en dan kunnen we zien, als we wat harder aan de boom rammelen,
wat blijft er dan over? Even hard gezegd, hè, want natuurlijk altijd met beleid doen we alles. Hè. We gaan niet iemand tegen de kling jagen natuurlijk. Nee. En is het dan komt daar een conclusie uit, hè? Er is zeg maar sprake van dementie. Hoe gaat dat dan verder? Want zo iemand gaat naar huis, vol emotie. Wat gaat er allemaal gebeuren? Wie doet daar aan begeleiden? Hoe gaat het dan? Soms vol emotie en soms vaak ook minder. Dan is vaak degene die de mantelzorger erbij zit, heeft vaak meer emoties dan de patiënt zelf. Het ligt er een beetje aan in welke fase natuurlijk het nieuws aankomt. De beginfase is de patiënt zelf erg overrompeld. Maar mijn ervaring is dat het toch wat verder is en men soms wat later in de bel heeft getrokken. Dan is die emotie bij de patiënt er eigenlijk helemaal niet meer zo. Want dan is het besef er ook niet meer zo. Dus, en dat zie ik ook al vaak hoor. Maar goed, wie begeleidt dan? Ja, wat wij altijd doen is, ik maak altijd een verwijzing naar hulp bij dementie. Ik denk dat wel echt de kern is van hetgeen wat we echt goed doen hier zeker in deze regio, maar hopelijk ook de rest van Nederland. Goede begeleiding. Er komt een trajectbegeleider die u en uw mantelzorger goed probeert te begeleiden in de stappen die er zijn te nemen. De zorg uit te breiden, een stukje kijken naar daginvulling, prikkels, letten op genoeg voeding, genoeg slaap. Het zijn allemaal dingen die heel belangrijk zijn. En soms hebben we het dan over de medicatie eventueel die we dan nog kunnen toevoegen. En meestal komen mensen na een half jaar nog 1 keer op de poli terug om te zien hoe het gaat op dat moment. Zijn er nog vragen, zijn er dingen waar we tegenaan lopen? En dan gaan we eens even kijken wat er dan op dat moment nodig is. Dus ze hoeven eigenlijk niet heel lang bij jou terug te blijven komen? Nou ja, goed, alleen als ik echt iets voor hun kan doen, op het gebied wat in het ziekenhuis nodig is, en dat hoeft lang niet altijd natuurlijk, dan zijn ze altijd welkom en dan kijk ik altijd wat ik kan doen. En soms komt dat in de loop van het traject, dat er toch nieuwe problemen ontstaan of andere problemen, vragen komen. En dan zijn we altijd heel erg bereid om daar goed over na te denken, mee te denken. En dan zijn mensen weer opnieuw welkom of dan vervolgens een tijdje. Maar als ik niks voor hun kan doen echt, dan sluit ik het vaak ook af. Ja. Dus mensen zijn niet jarenlang regelmatig naar het ziekenhuis, over het algemeen. Dus ze komen in feite naar het ziekenhuis voor diagnostiek. Maar ook wanneer er nog sprake is van medicatie die jij voorschrijft. Ja. En zou dat stoppen, dan zou dat in principe gewoon terug kunnen naar de huisarts. Huisarts of soms specialist oudergeneeskunde hebben we ook tegenwoordig in de eerste lijn. Wat een steeds belangrijker vak wordt, denk ik. Hè. Dat is zeg maar een dokter die tussen de geriater en de huisarts instaat eigenlijk. Die heel veel bij mensen thuis of andere woonvormen komt om daar mensen te helpen, te begeleiden. En ik denk dat dat een groep is die we in de loop der jaren veel meer nodig gaan hebben. Omdat wij in het ziekenhuis natuurlijk lang niet meer allemaal gebolwerk gaan krijgen. En dat een hele belangrijke ondersteuning wil ik niet noemen, want ze zijn een zelfstandig een groeiend specialisme. En ik denk dat we hun ook wel echt nodig hebben in de toekomst. Ja. Is er nou ook een bepaalde leeftijd aan gebonden met betrekking tot naar een klinisch geriater gaan? Niet zozeer. Nee, ja goed, onze afkapwaarde afkappunt zit rond kantelpunt. Ja, dat zou ik niet willen noemen, maar zit rond 65, 70. Daarboven dan worden ze makkelijk naar ons verwezen. Maar ook mensen die jonger zijn. Ik heb een paar patiënten van in de 50 met geheugenproblemen die bij mij zijn geweest of nog steeds komen. Ja. Merk je nou ook wel eens dat mensen het lastig vinden juist om naar jou te komen? Of dat ze niet willen vertellen wat er is? Of dat bijvoorbeeld de partner het moeilijk vindt om, zoals we dat hier zeggen, de vuile was buiten te hangen? De vuile was, ja. Ja, de vuile was. De vuile was, ja, zeker. Dat merk ik vaak, ja. En wat kan je daarin voor mensen dan betekenen? Je lijkt me heel aardig, dat ik word niet zo boos hoor. Nee, wat ik dan doe, natuurlijk probeer ik mensen altijd gerust te stellen. Hè? En ook, kijk, ik ga mensen niet onder dwang zetten dat ze iets moeten vertellen wat ze niet willen vertellen. Kijk, het moet wel een stukje vrijwillig zijn. Hè? Ik ga niks forceren. Maar soms willen mensen het niet vertellen of soms, en vaker nog, denken mensen dat het nog goed gaat. Terwijl een partner of mantelzorger in dat geval het heel anders ziet. En dan probeer ik allebei de verhalen goed te beluisteren. En dan van, wie zou gelijk hebben? En
Bij twijfel laat ik nog misschien wel eens een ergotherapeut langskomen, of dan doe ik nog een aanvullend onderzoek, of gaan we het over de tijd vervolgen. En dan kijken we gewoon even wat er speelt natuurlijk. Hè. Maar ja goed, we hebben ruim de tijd. Mensen hebben 1,5 uur gemeld, dat is een eerste polybezoek bij ons. Dus we proberen dat langzaam op te bouwen. Hè. We gaan niet meteen met de moeilijkste vraag beginnen. We beginnen altijd kennis maken. Wie bent u, waar komt u vandaan, wat vindt u belangrijk, wie heeft u meegebracht. Een beetje vertrouwen winnen is belangrijk. En dan kunnen we langzaam bouwen dat een beetje op. En dan komen de moeilijke vragen vaak op het laatst. Ja. En dan is het vertrouwen er vaak. En dan zie je dat een stukje weerstand die mensen in het begin hebben, dat daalt. Ja. En er zullen altijd mensen bij zijn die dan nog steeds veel weerstand hebben. Ja, goed. Wat je wel vaak terug hoort is van dat mantelzorgers het toch moeilijk vinden om een verhaal te doen, terwijl hun partner er zit. Ik vraag dan ook altijd, meestal als ik dan de patiënt ga nakijken, dan gaat de verpleegkundige bij mij beginnen. Die luxe heb ik dan. Ja. Of het goed is dat ik een paar minuten alleen met de mantelzorger die meekomt praat, zodat beide even los gesproken worden. Hè? Omdat soms die wel eens niet eens discussies in de spreekkamer, het komt nog wel eens voor, om die een beetje daar een neutrale grond in te hebben. Dus allebei losse sprekers. Dat is wel prettiger, denk ik. Ja. Is het dan ook belangrijk voor iemand die dan bij jou komt en die krijgt dan een diagnose dementie eventueel, is dat dan ook belangrijk om te weten welke vorm van wat je straks benoemde iemand had? Of maakt dat eigenlijk niet zo uit? Sec genomen maakt het niet heel veel uit. Tenzij in de beginnende fases en mensen natuurlijk graag bijvoorbeeld zo'n medicijn willen proberen om de ziekte wat af te remmen. Dan is het natuurlijk wel belangrijk, want dan heb je bij Alzheimer heb je dan die medicijnen die dan wel werken. Die werken bij vasculair, Lewy body en frontotemporaal helemaal niet. Hè? Die pleisters en die pillen waar ik het toen straks over had. Bij mensen met vasculaire dementie moet je natuurlijk altijd ook nog goed nadenken over de hart- en vaatziekterisico's. Bloeddruk, cholesterol, minder belangrijk. Maar bloeddruk voornamelijk is natuurlijk wel een belangrijke om even in je achterhoofd te houden. En andere complicaties. Dus zeker als mensen wat jonger zijn of een beginfase, waar er ook nog noodzaak is om de boel toch wat te remmen, dan is het wel belangrijk om daar een mening over uit te spreken. En het een gaat natuurlijk even een ander beloop dan het andere. Hè. Ik bedoel, Alzheimer gaat vaak wat sluimerend, langzaam achteruit. En vasculair vaak het trapsgewijze profiel. En de mengvariant komt vaak voor, zoals we net al zagen. Dan heb je een beetje een gemengd, dan is het wat minder goed voorspelbaar. Dus ja. Maar het kan dus best zijn dat er voor iemand niet wordt uitgesproken welke vorm van dementie. Dat komt vaker voor, ja. Zeker mensen die in de late fase zijn, daar vind je het heel lastig om daar wat, daar kun je dat bijna niet meer zeggen. Dan maakt het ook niet meer uit. En dan, heel onerbiedig gezegd, maakt het ook niet meer zo uit. Dan is de begeleiding het belangrijkste en waar die patiënt op dat moment baat bij heeft. Dat moet je dan inzetten als begeleiding en dan maakt het niet uit wat de vorm is. Nee, precies. Ja. Wanneer ben je wilsonbekwaam bij dementie? Ja, je bent nooit helemaal wilsonbekwaam, want je wilsonbekwaamheid is altijd ter zake. En dat klinkt dan, dat klinkt heel als ik hier als een notaris sta ter zake, maar wat ik bedoel is, voor welk onderwerp ben jij wilsonbekwaam? Als ik aan jou vraag, Catharina, wat wil jij vandaag op je brood? En je zegt, pindakaas, en je hebt echt zin in pindakaas, dan ben je niet wilsonbekwaam ten aanzien van de beslissing wat je op je brood wil. Maar als ik zeg, Catharina moet het huis verkopen, want dat is allemaal een geval. Huis verkopen, ik heb welk huis? Ik heb helemaal geen huis. Of dan moet je maar papa vragen, terwijl je geen vader meer hebt. Ja. In dat geval ben je wel wilsonbekwaam ten aanzien van de beslissing over de verkoop van je huis, bij wijze van. Dus het maakt nog wel uit waarin je wilsonbekwaam bent. En dan is het natuurlijk wel een term die, het lijkt wel soms een rechtbank, die dan uitspraak moet doen of iemand dan wel of niet verminderd toerekeningsvatbaar is of zo. Maar zo is dat niet. Hè? Het gaat om, kan diegene de beslissing wel overzien? Dan ben je wilsbekwaam. Zo niet, ben je wilsonbekwaam. En dat moet je per geval dan weer opnieuw bekijken. Of per onderwerp. En wie doet daar dan een uitspraak over? Ja, ook dat is natuurlijk in principe als dat bij grote levensbeslissingen komt, dan moet de notaris eigenlijk ook wel een beetje een blik, een beeld van hebben. En die moet daar ook een goede vraag kunnen stellen of zijn cliënt in dat geval een goed antwoord kan geven. Dus kan de notaris zeggen, hier speelt wat.
Ja. En we kunnen niet als dokter zeg maar, voor elke onderwerp apart gaan vastleggen of een patiënt wel of niet wilsbekwaam is. Dat is bijna geen doen natuurlijk. Ja. Ja. Ik hoorde laatst andersom. Iemand wilde een volmacht regelen voor de rekening, in overleg met de ouders, voor de rekening van de ouders, voor als er in de toekomst wat zou gebeuren. En daarop werd door de bank in dit geval al gezegd, ja, maar ja, als er sprake is van dementie, dan mag dat niet. Dat was überhaupt niet aan de orde. Dus ik denk, dat komt denk ik door die discussies die we allemaal hebben in de maatschappij. Waarop op een gegeven moment het recht een beetje... Ja, er wordt af en toe veel geroepen, merk ik. En mensen roepen heel vaak wat in de woestijn zonder ze echt weten waar het over gaat. En dat is lastig. Hè? En dan bel je persoon A die zegt wel dit en persoon B zegt wel dat. En dan, wat moet je dan als mantelzorger? Hè? Waar moet je dan aan... En vaak vind ik altijd heel belangrijk, ik zeg altijd stap 1, vraag het aan je trajectbegeleider. Die weet meestal het beste wat er speelt. Als huisarts weet vaak ook goed wat er speelt. En af en toe, als daar geen duidelijk antwoord uitkomt, kunnen wij wel eens meedenken uiteraard. Hè? Ja. Heel eventjes, je hebt het over de trajectbegeleider hè, van hulp bij dementie. Ja. Krijgt iedereen dat toegewezen? Of hoe gaat dat in zijn werk? Moeten zij daar zelf werk voor verrichten? Ja, je hebt al jaren gewerkt, Catharina. Maar toch. Ik weet het even niet. Stel even de vraag. Wel grappig. Nee, wat er gedaan wordt, is dat iemand moet een verwijzing maken. En dat kan de huisarts zijn, dat kan de neuroloog zijn, dat kunnen wij doen. Vaak als patiënt bij ons is geweest en er is sprake van een dementie, dan maak ik een verwijzing. Of mijn collega's natuurlijk. Ja. En als een verwijzing, dat gaat vaak per mail of per post, maar per mail tegenwoordig. En dan binnen een aantal weken na de verwijzing, dan wordt u als mantelzorger, als de patiënt dat goed vindt, gebeld met hey, wij willen graag een kennismaking komen doen. En dan is het per patiënt afhankelijk, is dat samen met de mantelzorger of even apart. Maar in principe vind ik het zelf heel belangrijk dat elke patiënt in principe een trajectbegeleider krijgt. Want daar komen nog wat vragen op je pad in de loop der jaren vaak. En dat is zowel voor de mantelzorger als voor de persoon met dementie van grote waarde. Absoluut, ja, ik zelf, niet om het af te schuiven, maar ik zelf vind dat echt de kern van de behandeling en de begeleiding die wij inzetten. Dat echt spil is in het web, zeg ik altijd. Ja. Zij kennen de weg ook. Ja, ze kennen de regio, ze weten wat er te halen is, ze weten ze weten de maas en de wet soms wel. En dan is daar hoop ik niet, net als wat je tegenwoordig overal hoort, ook sprake van een wachttijd van een jaar. Nee, een paar weken vaak maar. Ja, okay. Soms in extreme gevallen 6 tot 8 weken, maar meestal is dat korter. Fijn. Sowieso word je opgebeld. Dat is de bedoeling, sowieso dat je wordt opgebeld om te weten van, nou, u bent aangemeld door de geriater of door de huisarts. Dat is al fijn. Dat is al gewoon al een geruststelling en dan krijgen ze al een telefoonnummer dat ze weten van, dat ze altijd iemand al kunnen bellen. Dus dat sowieso. En hulp bij dementie heeft altijd een bereikbare lijn, dus mocht het nou zijn dat de vaste trajectbegeleider er even niet is, vakantie, wat dan ook, ziek, dan is er altijd een dienstdoende die mensen in een soort semi-acute situatie kunnen helpen. Ja, dat lijkt me belangrijk, ook om wat je in het begin zei. Als je dan met zo'n diagnose weggaat en wat dan is het fijn als je ergens terecht kan. Ja, precies. Ja, zeker. We komen zo'n beetje aan het eind, Jorg. Heb jij nog iets waarvan jij zegt van, nou, dat wil ik nog eigenlijk wel vertellen hier? Ik denk dat er een belangrijke boodschap is, als je nou een ziekte van, of een dementie krijgt of hebt, dan is het belangrijk voor iedereen in de zaal, of mensen die kent, die persoon telt nog altijd mee natuurlijk. Hè? Heel vaak, dat hadden we straks even van iemand hier in de zaal over, dat op het moment dat je de diagnose krijgt, denken mensen dan tel ik niet meer mee, dan is mijn leven een soort van voorbij, dan is het afgelopen. Tuurlijk is het een heftige diagnose en is het een heftige ziekte en gewoon heel veel problemen die gaan komen, maar je telt niet op de een of andere dag opeens niet meer mee. En ik denk dat het belangrijk is ook dat er ook meer in de samenleving daar een goed beeld van is, dat ook mensen met een dementie gewoon mensen zijn met een ziekte. En niet, het zijn niet, mensen in de media hoor je vaak, een demente man doet dit of ik zeg altijd een persoon met een dementiesyndroom. Dat is een heel belangrijk verschil, vind ik. Dat je de mens blijft zien, dat wil je eigenlijk heel duidelijk naar voren brengen. Precies, de mens blijft de mens, alleen hij
heeft een ziekte waardoor hij niet meer helemaal is zoals hij ooit was, maar dat betekent niet dat hij opeens niet meer meetelt. En dat is denk ik een belangrijke boodschap om de avond mee, dit stuk in ieder geval mee te eindigen. Nou, heel hartelijk dank, ja. Correct, ja. Jorg, heel hartelijk dank dat je vanavond hier in het Alzheimer Café Venray voor ons aanwezig wilde zijn. Duidelijkheid hebt gegeven van, ja, wat is nou dementie en welke vormen zijn er? Het is goed voor de mensen ook thuis te weten dat we 11 december wederom een Alzheimer Café hebben. Dan gaat het over proef met nieuwe vormen van dagbesteding in Venray. Paul Halmans die heeft daar, als ik het goed heb, in september al wat over uitgelegd vanuit het kader Dementievriendelijk Venray. Dan komt kunst, bewegen en muziek aan bod. En daar gaan we het dan over hebben, de nieuwe vormen van dagbesteding binnen Venray. Voor nu willen we u heel hartelijk danken dat u aanwezig was. En graag zien we u, wat Nicole al in het begin zei, ook graag een keer hier in het Alzheimer Café Venray. Dag!